TTIP, een verdrag dat in het geheim wordt onderhandeld tussen de Europese Unie en de Verenigde Staten. Formeel zeggen ze dat het verdrag de handel moet verbeteren door de regels gelijk te stellen. Maar als je wel eens van TTIP hebt gehoord, dan ken je ook de kritiek. Het verdrag zou een gevaar zijn voor de democratie, de privacy en de voedselvoorziening. Hoe heeft het zover kunnen komen? In een gezonde parlementaire democratie houden we onze eigen soevereiniteit, de macht. Maar het loopt toch iets anders. Baas in eigen land geldt al lang niet meer. In de vorige video heb je kunnen zien dat we een nep-parlement hebben. Eigenlijk is het niet eens de regering die alles beslist. Het zijn de topambtenaren erachter. Die topambtenaren worden op hun beurt weer beïnvloed door lobbygroepen. Die lobbygroepen zijn globaal in 3 delen te verdelen. Aan de linkerkant heb je de socialisten. Zij willen een zo groot mogelijke overheid die onder dwang absolute gehoorzaamheid afdwingt. Geen vrijheidsrechten, gewoon doen wat er gezegd wordt. Dan heb je de liberalen, zoals de VVD. Zij willen een kleinere overheid, maar die moet wel in dienst staan van het bedrijfsleven. En dan heb je nog de realisten. Zij willen een zo klein mogelijke overheid, maar dan wel democratisch en in dienst van het algemeen belang van ons volk. De socialisten zijn helaas in de meerderheid. Zoals gezegd streven zij naar een zo groot mogelijke overheid. En wat is er nou groter dan een land? Heel Europa. Europa is ons stapsgewijs door de strot geduwd. Eerst hebben ze ons lekker gemaakt met de EEG, de Europese Economische Gemeenschap. 12 lidstaten die van elkaars open grenzen zouden profiteren. Uiteindelijk is dat de EU geworden. 28 lidstaten, waarvan de meeste profiteurs. In 2005 hebben we tegen de Europese grondwet gestemd. Maar helaas was dat een niet bindend referendum. Dat betekent dat de regering zich er niet aan hoefde te houden. De regering heeft vervolgens grondwet veranderd in verdrag. Een simpele naamswijziging waardoor in 2009 het verdrag van Lissabon in werking trad. In dat verdrag hebben we de Europese Commissie bevoegd gemaakt om onze soevereiniteit weg te geven aan andere landen. Nu de macht is overgedragen, kan de EU helemaal losgaan. Natuurlijk moeten beslissingen van de Europese Commissie nog wel door het Europese Parlement. Maar dat is slechts schijndemocratie. Het parlement bestaat overigens uit 28 lidstaten die allemaal verschillende belangen hebben. En dat hoeven niet per se onze belangen te zijn. Hoe werkt dat proces? Er wordt gewoon beleid bedacht en uitgevoerd. Om dat legaal te maken worden er een aantal verdragen onderhandeld. Die onderhandelingen vinden in het geheim plaats zonder dat iemand weet wat de inhoud is. Een bekend voorbeeld is ACTA. Dat verdrag maakt het mogelijk om mensen willekeurig te controleren en hun privacy te schenden zodra iemand roept dat hun intellectuele eigendom geschonden is. Gaan mensen protesteren, dan geven ze het verdrag gewoon een andere naam en gaan ze gewoon verder waar ze gebleven zijn. TTIP is zo'n voorbeeld. TTIP maakt het mogelijk dat bedrijven een staat kunnen aanklagen als wetgeving ervoor zorgt dat ze minder geld verdienen. Zo krijgen bedrijven dus te veel macht over de politiek en is het niet meer democratisch. Ook maakt TTIP het mogelijk dat je privacy geschonden wordt, net zoals in ACTA gebeurde, en heeft het ernstige consequenties voor de voedselveiligheid. Lukt het niet met TTIP, dan zijn er altijd nog de verdragen zoals TPP. Dat soort verdragen maken het mogelijk dat de overheid rechtszaken kan stoppen zodra ze vinden dat het schade oplevert. Daar gaat de onafhankelijke rechter. Als we er nu niks tegen doen, is er straks geen weg meer terug. Socialisten geven de macht aan de Europese Unie. De EU geeft de macht weer door aan de Verenigde Staten. De Verenigde Staten misbruikt die macht om te onderhandelen met landen als China en oorlog te voeren. De socialisten die klagen steen en been over de gevolgen, maar hun krokodillentranen helpen niks. Er moet nu echt actie ondernomen worden. Nederland moet uit de EU en dit soort verdragen moeten ongeldig worden verklaard. Je kan me haten om deze mening, je kan me uitschelden en demoniseren. Maar het probleem, dat blijft. Voor ons allemaal.